Het Cobra Museum in Amstelveen, 6 februari 2012. Expositie van Paul Klee en zijn tijdgenoten. Eerste expositie van Nathaniel Mellors, die de kunstprijs van de Cobra heeft gewonnen. Thema is het nest. Het zijn geconserveerde sculpturen en fotogrammen. Dit is opgenomen in de cinemastand met zoom 40 en heel weinig licht. Een groot schilderij van Eugène Brands. Handpoppen van Paul Klee. Dit is ook allemaal opgenomen met weinig licht. Dit schilderijtje is opgenomen met twee verschillende Kelvin-kleuren. Experimenteren met de zebra en met licht zoeken. Prachtige Lutje Bear. Karel Appel. Hij staat nu op auto. En dit is van Constant Nieuwenhuis. Dit is een Karel Appel. En dit is ook een Karel Appel. Dit is een Karel Appel die ik nog nooit gezien heb. Kat met vogel van Henry Herup. Constant Nieuwenhuis. Kijk, je kan wel zo doen. Anton Rooskes is dit. Deze is van Paul Klee. Mishandeling. Ja, Karel Appel. Die man doe ik voor Jenny. Hier kan je dus reuze goed het verschil in belichting zien van warm en koud. Lamplicht. Dit is dus met lamplicht in de cinema stand. Fabulous Animals. Van Nieuwenhuis. Paul Klee, 5 kinderen in Karten. Ook Paul Klee, zijn Karel Appel. Karel Appel, huilend meisje. Paul Klee, onbezonnen jeugd. Veldslag tussen kinderen. Dubbel gezicht, als een enorm. Paul Klee, de val van de Bijbelse slag.
jonge sportvrouw. Paul Klee. Dier Schriet. De? Wat zeg je? Dier Schriet. Dier Schriet. Geschilderd op YouTube. Paul Klee. Kaarsen vlammen. Anton Rooskens macabere dans. Jan Nieuwenhuizen, de slaaplantelende haan. Kinder als schouwspeler van Klee. Ook Klee, wandelende kunstenaar. Karel Appel, jongetje op speelgoed, paard. Asger Jorn, de zoon in Zwitserland. Asger Jorn, meisje. Dit is Constant Nieuwenhuis. Nachtfiguur. Schilderij is van Lucie Beer. En Pita. Een Eusje en Brands, zonder titel. Dit is natuurlijk van Karel Appel. Paul Klee, dame de man. Dubbel gezicht van Paul Klee. Dit is een aquarel op muten van Paul Klee. Of is het die? Ja. Is dat het ernstige geluid? Nou. Dit was een impressie van de tentoonstelling over Paul Klee en zijn tijdgenoten. In het Cobra Museum in Amstelveen, februari 2012.